NOS-journaal met Henny Stoel. Goedemiddag. De opstand van muitende militairen in Argentinië lijkt achter de rug. President Alfonsín zegt dat de muiters zijn verslagen. De meeste hebben zich ook overgegeven, maar in één legerplaats zitten nog steeds opstandige militairen. Hun leider is inmiddels gearresteerd. Vanochtend legde een grote groep muiters in Mercedes, 100 kilometer van de hoofdstad, de wapens neer. Ze hadden daarvoor opdracht gekregen van de leider van de muiterij, Zeynel Din. Ze weigerden het woord overgave te gebruiken. Er zou zijn onderhandeld. Maar president Alfonsín hield vol dat er niet was gepraat. Aquí no ha habido concesiones de ninguna naturaleza, ha habido disciplina. Quiero poner de relieve de manera muy clara este ejemplo que han dado otra vez. De muiterij verliep niet zonder bloedvergieten. Toen de burgerbevolking bij Buenos Aires zich tegen de muiters keerde, kwam het tot een schietpartij. Wat er precies gebeurde is nog onduidelijk, maar uit deze beelden blijkt dat de politie in ieder geval op burgers schoot. Volgens de radio vielen er 4 doden. 40 mensen raakten gewond. Oud-burgemeester Rosemond van Alkmaar wordt per 1 januari waarnemend burgemeester van Smallingerland. De commissaris van de Koningin in Friesland, Wiegel, heeft dat vanmiddag bekendgemaakt. Volgens Wiegel kan een nieuwe burgemeester op zijn vroegste in de zomer worden benoemd. Oud-burgemeester Rosemond is gevraagd om zijn grote bestuurlijke kwaliteiten. Iemand uit het Alkmaarse zei mij, hij is ook een vader voor zijn wethouders. Nou, u weet hoe een goede vader is, af en toe streng. Dat hoort zo, maar rechtvaardig. Het heerlijk avondje moet nog komen, maar in de winkels is Sinterklaas alweer vervangen door de kerstman. De goedheiligman is van zijn troon verdreven. En waar zaterdag nog Zwarte Pieten klauterde, staat nu een reusachtige Spar. Veel klanten vandaag in de warenhuizen voor nog een late Sinterklaas inkoop of een vroeg kerstgeschenk. In de stadsbussen van Dordrecht was het vandaag nog volop 5 december. De chauffeurs reden allemaal rond in pietenpak. Voor de passagiers was er een visitekaartje en de aansporing om nog vaker met de bus te reizen. Bij een gasexplosie in een huis in Maastricht zijn 2 gewonden gevallen. De vrouw liep ernstige brandwonden op. Haar 2-jarig dochtertje werd door de klap naar buiten geslingerd. Maar ze heeft alleen wat snijwonden. 2 andere bewoners liepen een shock op. De gasexplosie ontstond door graafwerk waarbij een leiding kapot werd gestoten. Het lichtknopje in de kelder was voldoende om het gas te ontsteken. Woningen in de buurt zijn voor de zekerheid ontruimd. Er dreigt een milieuramp op de Waal als dit schip, de Naviter, niet snel wordt opgeruimd. Dat zegt Milieudefensie. De Naviter is een afgedankt schip, propvol olie en chemisch afval. Het ligt al 3 jaar in de Waal bij Beuningen en de vaten aan boord beginnen door te roesten. Tegen de eigenaar van het schip loopt een rechtszaak. Het ministerie wil met opruimen wachten op de uitspraak in januari, maar volgens Milieudefensie kan dat te laat zijn. Voor het eerst is een lading Palestijns fruit rechtstreeks naar de Europese gemeenschap verscheept. Het zijn 1100 ton grapefruits die geteeld zijn in de Gazastrook. De EG, Israël en Palestijnse producenten hebben 2 jaar onderhandeld voordat het zover kon komen. De EG denkt dat rechtstreekse export de levensstandaard van de Palestijnen verhoogt. Tot nu toe liep de uitvoer via een Israëlische exportonderneming. De komende maanden komt er meer Palestijns fruit naar Europa. Deze eerste lading wordt volgende week woensdag in Vlaardingen verwacht. Voor de 3e maal in 1,5 jaar kwamen Argentijnse militairen in opstand tegen het burgerbewind van president Alfonsín. En voor de 3e maal is de opstand gesmoord. Ik praat over de situatie in Argentinië met een hoogleraar in de geschiedenis van Latijns-Amerika, professor Buve. Meneer Buve, wat zijn de grieven van de militairen? Nou, de grieven van de militairen zijn eigenlijk dat ze niet langer door de regering en de burgers in de hoek willen worden gezet. Toen president Alfonsín aan de macht kwam, toen zijn heel wat militairen voor de rechtbank gesleept. En die zijn gestraft als schenners van de mensenrechten tijdens de dictatuur. Tegelijkertijd is het zo dat heel veel Argentijnen buitengewoon geschokt zijn over de smadelijke nederlaag die het leger geleden heeft in die beroemde Falklandsoorlog van 6 jaar geleden. Maar het probleem is dat de regering en de burgers nu wel een ander leger willen met een andere mentaliteit. Maar dat veel van die officieren feitelijk menen dat zij het land gered hebben van het communisme. En dat ze de eer van het land oprecht hebben geprobeerd te verdedigen tegen de Engelsen. En die voelen zich dus buitengewoon verongelijkt. Wat zij willen is
eerherstel en straffeloosheid. En iedere keer komen er weer erupties van militairen die eigenlijk niet weten dat zowel de burgers als de huidige regering een wezenlijk andere leger willen. Een leger wat niet meer in de politiek bepaalt wat er gebeurt, maar wat ondergeschikt aan de regering doet wat de regering zegt. Dat is eigenlijk de kern van het probleem. Het is nu voor de derde maal dat het Alfonsine gelukt is om die opstand te onderdrukken. Hoe is zijn positie nu? Nou, hij heeft persoonlijk een grote populariteit, maar zijn politiek heeft niet zo verschrikkelijk veel opgeleverd. De inflatie is bijna 20% per maand. De economie is in een desastreuze situatie. En de gemiddelde Argentijn heeft onder zijn bewind 20% van zijn koopkracht ingeleverd. Eigenlijk kun je zeggen dat arbeiders, boeren en middenklasse zijn totaal ontevreden over de gang van zaken. Maar ook de Argentijnse ondernemers zijn huiverig om te investeren, omdat het Alfonsín niet lukt om die enorme tekorten op de overheidsbegroting dus te drukken. Dus de inflatiespiraal blijft dus maar doorgaan. En hij heeft niet veel steun, begrijp ik. Hoe ziet u de toekomst van Argentinië? Nou, op dit moment ziet het er naar uit dat Alfonsín vermoedelijk de verkiezingen volgend voorjaar dus verliest. En dat dan de macht komt in handen van de peronisten. De peronisten, die sterk zijn in de vakbonden en onder de ambtenaren, zijn altijd weer aartsvijanden geweest van het leger. Dus dat is dan voor het leger een reden om extra zenuwachtig te worden. Dus dat zou dan nog best wel eens een keer weer tot een poging tot een staatsgreep kunnen leiden. Maar of dat lukt, dat is natuurlijk koffiedik kijken. Dank u wel. Het hele weekend heeft hij al pakjes gereden en vanavond doet hij het, dit jaar althans, voor het laatst. Maar er zijn tekenen die erop wijzen dat er wordt geknabbeld aan de ijzersterke positie van Sinterklaas. Dit was de tijd dat een kind een week voor Sinterklaas ineens zijn fiets kwijt was om op 5 december precies dezelfde, maar dan een blauwe, te krijgen. Het Tilburgse Sint-Nicolaas-comité stamt uit 1901 en is springlevend. Een verklaring voor die veerkracht. Ik denk het feit dat voor iedereen, wie dan ook, Sinterklaas een herkenning is van vroeger. Een herkenning van hun eigen jeugd. De Tilburgse deskundigen geloven niet dat de kerstman Sint zal verdringen. Ze erkennen dat hij populairder wordt. Dat ligt aan de commercie, zeggen ze, en aan Amerikaanse invloeden. En in een jachtige tijd is Sinterklaas vieren voor sommige mensen domweg te omslachtig. Dat Sint-Nicolaas, omdat het Nederlands is, in dit geval dan Tilburgs, ik denk dat het zal blijven bestaan. Het zit erin gebakken. De Sint op tournee door het zuiden wordt getroffen door de gelovige blikken van jong en oud. En door de traditionele eerbied die zuiderlingen voor zijn heilige gedaante hebben. Voor de ouderen staat daar nog steeds de bisschop. Je hebt ook een aantal kledingstukken aan die de ouderen nog kunnen benoemen. Een albe bijvoorbeeld en een stola en een superplie. De ouderen herkennen dat nog vanaf het moment toen ze zelf in de kerk missionaar moesten zijn of wat dan ook. Maar als hij verdwijnt, wat is Nederland dan? Dan zal het altijd zo zijn dat het geheimzinnige wat in elk mensleven thuis hoort, het romantische, het nostalgische van vroeger, het stuk cultuur, als dat gaat verdwijnen, dan is het helemaal op. We zijn toe aan het weer. Het spookte het afgelopen etmaal op zee. Door de storm was de vloed ook veel hoger dan verwacht. Voor 100 schapen in de buurt van het Friese Verwerd betekende dat hun dood. De schapen stonden op buitendijksland en werden vannacht door het stijgende water verrast. Een strop voor de plaatselijke boeren die de hele dag in touw waren met het opruimen van de kadavers. Het blijft hard waaien vannacht en de wind draait naar het noordwesten. Er valt af en toe een bui. Morgen wordt het nog buiiger en kan het ook hagelen. De noordwestenwind is de hele dag krachtig, aan de kust af en toe stormachtig. Het wordt kouder dan vandaag, niet warmer dan 1 graad of 6. Dit was het 5:30 journaal van vandaag. Heerlijk avondje en tot morgen.